Zo, vandaag gaan we een grot maken, oftewel een grote plaats in de grond. De video waarom ik deze ruimte in de grond ga maken, moet nog uitkomen. Dus ik ben hier al aan begonnen. Ik heb al uitgerekend, ik ga iets meer dan 10 farms moeten maken om in deze plaats te kunnen zetten wat er zou moeten komen. Hier veel gehak. Nu kun je niet veel zien, maar straks weer wel, dus ja. Even stilte. Zo, ik heb ongeveer iets van 8, 9 uur moeten hakken voor dit alles. Maar het was echt heel lang. Redelijk vervelend. In het begin was het nog leuk. Zo, 2 lagen. En dan ging ik, zoals jullie straks kunnen zien, dat ik ineens 5 lagen tegelijk doen. Ja, dat was nu niet echt leuk. Nog altijd, kijk hier. Wat je aan de linkerkant ziet. Ik kreeg het niet gerenderd. Ik kreeg het niet opgenomen. Dus hier, ik was aan het hakken. Weet wel, hak hak. Ergens in deze buurt breekt mijn ene netherite pickaxe. Dat was echt vervelend. Dus ik had nog maar 1 netherite pickaxe. Ik hak en ik hak verder, je weet wel. Dan brak mijn andere pickaxe dus ook. Het vervelende was, dus die braken. Maar ik was dus nog, 10 uur aan het minen. Op 1 dag en het was iets van een woensdag. Dat kan niet eens, ah wel. Stel je voor, 5 uur minen. Op 1 dag. 5 lagen tegelijk. Ik was moe. Ik werd exact kunnen eindigen op 1 dag. Om 9 uur moet ik dus gaan slapen. En ik was om 8 uur 59 en 59 seconden klaar. Dus ik was blij dat ik het nog af kon krijgen. Alleen deze stukjes kunnen, die 5 lagen. 1 dag gelukt. Was er blij mee. Meer ging echt niet meer lukken. Nog even wachten. Ik zie het grasblokje daar ook. Het is denk ik wel weg. Weet niet zeker, maar kijk hier. Had ik zieke explosies. De muur was een beetje beschadigd. Maar hier dacht ik, ik moet nog beginnen, want anders komt dat niet goed. 2 lagen tegelijk. Hier zien jullie echt totaal niks. Ik weet nu hoe het komt, maar niks. Zoiets komt weer terug. Wachten. En hier zijn we terug. Zie je ook niet veel, maar hier, ik hak. Ik had geen zin meer om toortjes te plaatsen, dus ik moest elke mop verslagen. Ik vond het niet zo heel erg om elke mop te gaan verslagen. Doodmaken. Ik heb daarna ook gewoon geen toortjes meer geplaatst. Behalve het einde. Dan weer wel, maar ik dacht van, om nog altijd toortjes te gaan plaatsen, geen zin meer. Hier zie je meer mijn 2 lagen tegelijk, sommige plaatsen 3. En aan de linkerkant, het verhoog was 4 lagen. Het viel wel mee, geen pickaxes zijn meer gebroken daarna. Hier meer mijnen. Ik moest in totaal 22 lagen stoom hakken. 22. Dat is niet niks. Dat is echt gewoon aan het stom geworden. Het hakken. Gelukkig heb je dat verspreid over 4 dagen of zo. Hier in de tussentijd deed ik iets anders. Hier meer zien. Hier hakte ik 3 lagen tegelijk. Dat ging heel snel. Op een uur of zo was ik al klaar. Wat even snel was als de 2 lagen tegelijk. Ik had hier ook
twee pickaxen. Dus ik had twee nieuwe pickaxen moeten maken. Van diamond met efficiëntie 5 en duurzaamheid 3. Een mending had ik ook, maar in mijn huis heb ik een heel shocker vol met mendingboekjes. Hier zijn mijn meer minen en toen vergat ik op het knopje te drukken om op te nemen. Dus nu alles is weg. Nu moeten we alles mooi invullen. Daar is een slime chunk. Hier zo. Het is een beetje nu wel een slime.